in Limburg. Weet je nog niet welke beste vastelovend nummers je nog in huis moet holen? Of heb je een nummer gehoord en weet je niet van welke artiest het is? Let dan goed op. Dit is namelijk de vastelovend top 11 van 2011. Samengesteld door mij, DJ LL Cool P. Met nummer 11 een disco cover, namelijk de Limburgse versie van Nijman, namelijk Nijman van Harry en de Gebroeken Zweehoekes. De versie van Duxels Barbara Streisand, van mij de Beppie Kraf versie. Op nummer 9 Cartouche met een plaat Veer hebben het. Op nummer 8 Vastelovend in Limburg van La Bamba uit Mover. Op nummer 7 de Duitse versie van Schatje mag ik je foto, namelijk Schatzi schick mir ein Foto, samen met Mickey Kraus en Co & Co. Op nummer 6 de mannen van Demisec met hun nieuwe plaat Naar Talië. Op nummer 5 werden onder andere in de disco scene gecoverd. De Limburgse versie klonk stukken molle beter, namelijk van Boloto Balabanda, Lela met Hoor onder de arm. Hallo, dat kent iedereen gemakkelijk met zingen, maar nog gemakkelijker is het in het Limburgs. Harry en de Gebroeken Zweehoekes op nummer 4 met een Limburgse versie. Hallo! Dan is het nu tijd geworden voor de top 3 van beste vastelovend nummers van 2011. Op nummer 3 de winnaars van het LVK W3 met hun plaat Kom eens kijken bij ons. Op nummer 2 het origineel van deze plaat. Het afgelopen zomer heel geblu door met dansen en met doen zingen met een heerlijke zomerse beat, namelijk Jesse Matador met Allez Ola Oles. Dit is de Limburgse versie van Dom en Dul, de Olé Song. En op nummer 1 de jongens van de Boloto Balabanda met hun heerlijke Balkanbeat met hun nummer Tis Carnaval.
Ja, die meiden zijn ook